Road trip at sightseeing. Ating pagmasdan ang kapaligiran. At nagkataon din na maganda ang panahon. Kaya tuloy ang road trip. At habang busy ka sa pag-video-video, nakalimutan mong mayroon palang music. Ibawal yun ha. Balita, pwede siguro. At sa banda rito, ito na yung farm area, taniman ng mga patatas at iba pa. At tuloy lang ang ating road trip. At ang katabi ko, mayroong sinasabi ang sasakyan daw ay kailangan ng uminom. Ang sasakyan man ay nauuhaw din. At kaya kailangan ng magpalagay ng gas. Ja. Ik heb de hoekhoofdpunten. Wat voor handelingen? Fantastische soep. De prins en kroonprins William, ja, ons koningspaar, dus voilà. Maar voor de gewone man, dus pas vanaf 16 december. En dat komt goed uit, want vanaf 19 december zijn er ook goedkopere treintickets naar Parijs, hebben we gehoord gisteren ook in het nieuws. Hè. Dus dat wel gemakkelijk om nog iets te doen. De trein is wel iets trager dan de TGV, dan de, ja, dat heet nu allemaal Eurostar, dan de hogesnelheidstrein, iets trager. Maar de prijs valt goed mee. Ja, het is dat in de trein is altijd een beetje reizen, zeggen ze toch, dat is geen enkel probleem. Dat doen we wel, dat kunnen we wel. Dankjewel Steven de Kranen. Graag gedaan, veel plezier. Het weekend in Parijs voor de overgang van Notre Dame na 5 jaar renovatie. At ito na, nakarating na kami sa aming pupuntahan.